Yo, welkom bij Boten TV. Ik ben Bert. Ik ben hier. Ik ben David. En vandaag gaan we kijken of je in het centrum van Venray kunt kamperen. Daar komt hij hoor. Voor de haring inslaan. Ga je serieus nou een haring inslaan? Ik heb er al één. Onze tent staat. Onze tent staat. Hebben we ook drinken bij ons? Ja, alsjeblieft. Maar ze hadden gezegd dat ik geen macho vluchtbed mee moet nemen. Hebben ze zelf wel in. Maar ik sla op kranten. Jij slaapt op kanten. Ja, wacht, hier zitten ze. Dat is mijn bed, jongens, mijn bed. Kopie. Dat is mijn bed, jongens, dat is mijn bed. Oh, ik wil zeggen dat... Nee, David ligt al lekker. Ja. David, hoeveel ruimte neem je eenmaal? Jij ligt ongeveer 3 kilometer over mijn matje heen. Oké, het is hier echt veel te koud. Ik heb de handschoenen vlog. Nou, wel trusten. Hey David, hoe laat is het? Half twee. 1:30. Echt, je staat in de... ik bedoel... Oh! Het is best koud nu. Ik kan niet slapen. Volgens mij is het nu iets van 3:30. En David en Bert slapen volgens mij. David slaapt. Lekker ochtend. Kijk, ondertussen gaat het kaaskraampje ook al open. De kaas. Ja, kaas volgens mij. Gaat ook open. Inmiddels. Het is echt nog vroeg, jongens. Hoe kunnen jullie al zo actief zijn? Het is echt nog vroeg. Bij de appje en Het is net 7 uur. Het is inmiddels 19:07. Mooi, valt uit. Oh, 20:07. Oh, Ja. ja, het is 20:07. Jongens, kom gaan eten. gaan even eten. Honger. Oh, kan hij dan vast deze goeie. Moet je maar dat zijn. Dat is niet bedoeld. Ik heb het allemaal vanaf dat ik de mij hebben. Nu wil je af, man, dikker. Hier. Dat is buiten. Nou, dit. Een filmpje aan het opnemen voor Pelemaas TV. Ja, hier heb je slaapbeeld. Want we wisten al dat het eigenlijk de nacht niet geslapen namelijk. Deels wel. Nou, niet maar gast. Ach, goed man. Ja, de politie kwam. Maar ze vonden het goed. En als we wel alles netjes opruimen. Dus wel kamperen, hè? Dat is goede dingen. Ja, wij gaan even opruimen nu. Wij gaan naar huis. Gaan we opruimen? Ja. Zo. Je kan perfect kamperen op het Schouwburgplein. Het is alleen wel een beetje koud en er komt soms politie, maar dat maakt
maakt niet uit. Volgende maand zijn we weer te zien op Pillemaas TV. Tweede maandag van de maand en vanaf 7 uur. Tot volgende maand. Doei doei!